Ja, Michiel van Veen, de burgemeester van Gemert-Bakel. En deze Petja Kucha, die gaat over een echte passie. En die is FC Groningen. Dames en heren, wat een eer. Wij schrijven met een vulstift in iedere wc. Z-S-I-D-E. Wij zijn sportief, wij gaan naar de FC. En dat is de FC Groningen. En dat FC Groningen dat zit bij mij en inmiddels bij mijn zoon heel diep. Het begint allemaal in 1971, het jaar waarin ik ben geboren. En dat is in dit huis op de eerste verdieping. Het was een bovenwoning in de wijk Helpman. En mijn oma die woonde om de hoek en het was een echte volkswijk. Ik zat aan een touw vast aan de deurklink, zodat ik niet op straat kon spelen en aangereden kon worden. En ja, hier is het begonnen, want Groningen, dat is in onze familie heel erg belangrijk. En mijn familie heeft al eerder stamboomonderzoek gedaan. En als u goed kijkt, dan ziet u twee kleine Friese vlaggetjes. En dat is iedere keer dat mijn opa stopte met het onderzoek. Want naar Friesland wilden wij absoluut niet gaan. Het moest Groningen zijn. En ja, uiteindelijk voel ik mij dan ook echt Groninger en heb ik die Friese dingen een beetje weggestopt. En als je dan uit Groningen komt, dan draait het om het Oosterparkstadion. En dit is het Oosterparkstadion wat helaas niet meer bestaat, maar waar ik wel voor het eerst met mijn opa naar binnen ben gegaan. Het stadion was een echte volksclubstadion midden in de wijk, het Oosterpark. En daar lag de Zaagmuldersweg. En aan de Zaagmuldersweg, daar zit de Z-site. En zoals u net al zag, dat schrijf je dan met een vulstift in iedere wc. En dit was de ingang. En in die tijd was dat natuurlijk heel spannend om als jongen daar naar binnen te gaan, de pinnen op het hek te zien. En wat zou er toch achter die kleine poortjes, wat zou daar dan kunnen plaatsvinden? En dat was het voetbal. En dat voetbal, dat werd gedaan door dit soort spelers. En misschien dat u ze herkent, de magier uit Macedonië, Milko Djurovski, die ik trof in de videotheek in Groningen. En die was gewoon sprakeloos. Maar ook Ronald Koeman, die ik heb mogen ontmoeten. Arjen Robben, Erik Nefland. En je gaat dan sparen. Je gaat chips ga je veel eten. Je gaat al die dingetjes sparen. En je spaarde ook de kaartjes. Dit zijn legendarische wedstrijden die u niet zeggen. Maar wij speelden tegen Galway United in de UEFA Cup. 5-0. We speelden tegen Xamax Neuchâtel. We speelden tegen Vitoria Guimarães. En we speelden tegen Partizan Belgrado. En die wedstrijden, daar was ik bij. En als ik dan naar wedstrijden ging, dan ging ik ook naar uitwedstrijden. Vaak alleen, dat ziet u hier. En dan nam ik een vlag mee en daarop stond Kuik. Als u goed kijkt, ziet u hem daar rechtsonder. En dan was ik heel trots en zet ik de videorecorder stil. En dan zei ik tegen mijn vader en moeder, kijk, ik was er ook. En moest je hem drie keer terugspoelen om op het juiste moment stil te zetten. Hier was ik ook bij. Er zijn niet heel veel successen te vieren, daar zal ik dadelijk ook nog iets van zeggen. Maar dit was tegen Fiorentina in de Europa Cup. En om dan met zoveel Groningers naar Firenze af te reizen is echt heel erg bijzonder en bijzonder sfeervol. Helaas verloren naar penalties, maar het was zo ontzettend spannend en zo mooi om met elkaar bij te zijn. Helaas, Groningen heeft een nieuw stadion gekregen en het enige wat nog aan het oude stadion herinnert is de Z-side letters in de tribune. Het is leuk om naartoe te gaan, maar het heeft niet dat volkse dat in die wijk zijn wat echt paste bij de sfeer van FC Groningen. Desalniettemin, we gaan er naartoe. En dan ga je sparen. Het hele huis ligt vol met prularia. Alle kaartjes worden bewaard. Shirtjes van spelers. Want ja, dat is eigenlijk het hoogste goed wat je als voetbalsupporter kunt halen. Shirtjes van spelers. Ik heb er een van Mart van Duren. Ook niet zo bekend. Wel een Brabander. Zijn haar zat altijd goed. Maar ik heb zijn shirt bewaard. En dan probeer je dat over te dragen aan je kinderen. Ik zit hier met mijn oma en mijn zus in het stadion. En mijn twee kinderen. En gelukkig heeft onze Bart, die hier nog zit als het goed is, heeft hij het virus een klein beetje overgenomen. En overal waar spelers van Groningen zijn, daar proberen wij natuurlijk een fotootje te maken of ze nou een Jong Oranje spelen. En wij proberen dan zo nu en dan naar het buitenland te gaan. En dan zoeken wij de oude spelers op. Niet dat ze ons kennen. Ze kennen ons helemaal niet. Sterker nog, het valt niet mee om ze te bereiken. Maar wij gaan dan naar Fulham toe tegen Aston Villa. Daar speelde een zekere Bakuna. Ook al afgegleden naar lager niveau, maar het was toch mooi om samen met hem en deze Groningen vlag op de foto te gaan. En dit is een legendarisch plaatje voor iedere voetbalsupporter. Teletext. We staan bovenaan na één wedstrijd. En dan maak ik dan meteen een screenshot van en die staat dan op mijn telefoon. En dan denk ik van ja, dat zijn toch de mooie momenten en voor iedere voetbalsupporter. Ja. Maar dit is toch het algehele beeld. Droevenis.
60% van de wedstrijden worden niet omgezet in winst. Volgens mij is het bijna 70%. En dan is dit de droevenis en de ergernis als je of in het stadion zit of thuis voor de televisie. Maar toch dat hart, dat groen-witte hart. Morgen tegen Heerenveen, dat klopt. Want er komt uiteindelijk altijd een overwinning. 3 mei 2015, de enige prijs die FC Groningen ooit gewonnen heeft. En wij waren erbij. We hadden een kaartje, we zaten op de tribune en hebben meegejuicht met deze spelers. En ja, dat was echt een fantastisch moment. En als je het dan kan combineren met je werk, en het is even goed opletten, dames en heren. Maar u ziet hier een Kamerlid, de Kamer was vol, iedereen wilde mee debatteren over het onderwerp. En ik had het telefoonnummer van Hans Nijland, de directeur van FC Groningen. En ik mocht bij hem op bezoek. En het is dan zo leuk dat die mensen je netjes ontvangen en jou ook als een heel belangrijk persoon zien. En heb ik dromen, heb ik wensen? Ja, die heb ik zeker. Ik heb zitten duimen toen Geemert loodde en het werd Feyenoord. Wat een teleurstelling, dames en heren. Het had Groningen kunnen zijn. Ik hoop op die Champions League, op het kampioenschap van Nederland. En ik heb hem rechtsonder gezet, mijn andere liefde JVC Kuik. Als die tegen Groningen zou mogen loten, zou ik echt een heel gelukkig mens zijn. En wat heb ik u aangedaan vanavond? U gaat nu anders naar de uitslagen van het voetbal kijken. Wat heeft Groningen gemaakt? Hoe zou de burgemeester zich voelen? Nou, we weten het morgen als we gewonnen hebben van Heerenveen. Of niet, maar het is echt wel heel erg belangrijk dat u dan even aan mij denkt en aan mijn zoon. En het liedje eindigt met, en 's avonds zien we alles nog eens terug op de tv. En zingen dan uit volle borst met Hugo Walker mee. Wij zijn sportief, wij gaan naar de FC. En ik hoop dat u een beetje van deze presentatie hebt genoten. Dank u wel.